Goeien en welkom bij het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. En onze gast is van Jon Tjibbe Brinkman. Hij is van de FNP in Achtkarspelen. De FNP kreeg Harun Wazi bij de gemeenteraadsverkiezingen behoorlijk op een hoed. De FNP had het waarsje net goed dien. Bij de gemeenteraadsverkiezingen verleerde de partij terrein. En dat is wel opmerkelijk. Het weer waarsje ommers de dij van de lokale partijen. Mij weenst roenom. Mist de FNP de electorale boord? En zei ja, wat valt daar aan te doen? Dit is dan net best een treden eruit en we waren op een beurlig. Ja, Tjibbe Brinkman, welkom in het Politbureau. Ja, op een beurlig, die term is 2 keer vallen. Je partijvoorzitter hier door een zwarte joen. Ja. Heel net even met tocht om op te houden. Nationaal resultaat. Nee, we horen nooit op. We zijn weer een Waardman en weer een Waardman horen nooit weer op. Nee, natuurlijk, die heel zeer en toen die jongens daar interviewd werden, die het ook echt zeer. Maar de oren die dan wil je wekker, hij even een minder, maar die jongens hebben prachtig mooi met de fractie en bestuur bij Bielko zetten. En dan relativeer je weer en alles en dan kom je er wel weer bovenop. Ja. Zo weer naar Achtkarspelen, jouw eigen gemeente, wie in de listloeker. 2 nieuwe partijen die het maaien, die beide in hier kwam binnen, GroenLinks en de PVV. Het voelt me op dat je verrast wie door de nederlaag van de FNP. Maar dat kun je dan niet echt verrast hebben. Want beide partijen, ja, dat liep er wel op dat die erin komen zo'n. Nou, het is zo, als ze hun kandidaat stellen, dan denk je wel van hoe komt dit? Maar dan op een gegeven moment ga je die campagne en dan is krijgt of kom je in een soort bubbel en dan verlies je blijkbaar een stukje realiteitszin. Ben je blind verloren? Ja, want je zit sabot in je eigen en alles en dan denk je van nou, wie scoort er nog doorheen en alles, het mat kan en alles en soms tiert misschien zijn beter weten niet en alles, maar we toch gewoon het mat nog kennen, hè? Want als je er bijvoorbeeld alleen gaan van ja, het zal wel niet worden en alles of ja, maar je kan er wel rekening mee houden, toch? Ja, nou, van binnen hou je er altijd een rekening mee. Maar dags, als je gewoon winnen willen en de frustreren willen, ja, dan valt het lekker goed nog boord aan. De oude fjouwer is een soort gebeurd in Achtkarspelen. Ja. Ben je hem erop uitrekken als FNP dat je hem uit het college rekken binnen en al dat soort zaken? Ik denk dat het een combinatie is van meerdere dingen. Ik denk dat de collegebreuk had gewoon geen goed dien, had de hele gemeente geen goed dien. We hadden de eerste 12 van ons les, Sjoerd Groenhoff en vooral Marten van der Veen, die voor de eerste net lesloker weer. Dat had natuurlijk ook dat zien ding, want ja, dat we toch het boegbeeld van die partij haast 40 jaar en alles, dat moet maar opvangen worden. Dan ga je wat 2 nieuwe partijen niet meedogen, dan ga je haast wel een perfecte waarom dat je zegt van dat het misging kan. Maar hoe de FNP hè, is het eigenlijk provinciebreed dat het minder gaat. 3 gemeenten Vlen, Achtkarspelen, wie neemt de grootste? Nou net meer, is het CDA. Frieske Marten van Jochen en Zoon is het CDA de grootste. Dantumedel tot de hel te gaan. Het gaat net echt best met de FNP. Nee, maar het is al je wat te verklaren. Want eerst toen je zei, ga je, wat gaat dit al je vreemd. Maar Achtkarspelen is goed te verklaren, maar je bent ondanks dat nog de tweede partij. En als wie net zo sterk was wie in Achtkarspelen, hier die PVV wil 3 of 4 zitten halen en GroenLinks jij groter was. Het is ondanks... Maar het gebeurt net, hè? Wat is jouw verklaring erop van? Nee, maar het is zo dat als de FNP, als wie net zo sterk was wie in Achtkarspelen, hier die partij een groter was. Dus ik draai het om. Wie ben juist heel sterk? Alleen natuurlijk hebben we de grootste dat meer. Maar de Frieske Maarten is te verklaren met die gemeentenamen bijvoorbeeld. Ik denk dat het daar bijvoorbeeld misging is. Want die fractie is ook een geweldige fractie. Maar het begon al met die Friese Meer en Frieske Maarten, die discussie. Dat hier net maten? Ja, ik ben er oerzaweers maar die Frieske Maarten. Die wordt nou in het Nederlands hier er nooit komen maten. Het ontbrutst dus nog wel een bepaald thema waarvan de FNP zegt en dat claimen wij. Ja, maar het is zo, elke Heerenveen had het hartstikke goed in. Die 6e deel had het goed in. Die ben wel groeid. Maar de deel, die had gewoon een volle minder lange historie. Dat is een jonge partij en daar wie de gemeentebelang al heel groot. Ja, toch lijkt de groei bij de FNP er wel wat uit. Hè? Als je zorgt naar de stedenfractie van jou zitten in provinciale steden. Nou, een aantal gemeenten dat het net echt heel erg geweldig gaat. Je willen als partij een centrale rol spelen in de provinciale politiek. Is het momentum van de FNP wat voort? Nou, het momentum is misschien wel wat voort, maar ik zeg altijd, maar dat hetzelfde als bij een jaren 70 behang, dat is altijd heel mooi en kleurrijk. En dan op een gegeven moment komt de jaren 80 en dan wil iedereen wel alles wit hebben, want dat is zo verschrikkelijk. En dan op een gegeven moment, dan komt het even later, dan is het retro en vintage en is het weer heel hip. En zo gebeurt het ook bij de FNP. Ja, dat zeggen ze bij de Partij van de Arbeid ook wel, Ja, maar daar gaat het bepaald net zo. Nee, maar dat is heel volk. Maar ja, gemeenteraadsverkiezingen verlies je natuurlijk ook van een pad om die lokale partijen. Hè? Ja. Want die doen het hartstikke goed. Jawel. Die zo'n gemeenten in Friesland grootste. Ja, maar Je hebt geen profiel. Je spot je op televisie gaat alle kanten op. dat kan je ook. Deze is nog een goede sport. Welke sport heb ik door? Je krijgt altijd een vaststanders en tegenstanders. Dat het er mijn onderwerp meer.
kan extra wijzen. Nou, en dat had wie in onze gemeente, had er twee partijen mij door die landelijke uitstraling hebben, misschien maar 4 jaar net. Dat hebben we net, dat willen we ook net, want we willen net van Den Haag afhankelijk wijzen dat die uw stem bepalen. Dus daar zeg ik net oordeel van, ja, dat komt door Jesse Klaver of dit of dat. Dat doen we verder, dat jou net de schuld, maar we maken net het woord veroordelen. Nee, dat kun je zeggen. Aan de andere kant, dat hij hem alles bezocht, een Perelien, van taalpartij naar actiepartij. Hè, dat wie het plan, dat wie het idee. Want de taal, dat wie een van je unique selling points, om het maar eens even in gave Engels te zeggen. Ja. Zo'n unique selling point, het de FNP, net meer liek het. Nou, het had voor mij nooit een twijfel was dat het belangrijkste punt van de FNP mij is. We zijn natuurlijk volle meer als die taal. Maar die taal, dat focussen op die taal, daar wordt de FNP op een gegeven moment wat van nou. Nou, dat was een bepaalde persoon die kwam daar met een idee van de partij, om dat maar eens een keer wat oors uit naar het publiek dat het waren, dat we dan meer winnen, maar dan moest die taal maar wat naar de achtergrond. Nou, en dat is door de leden echt duidelijk onjoen dat dat net bad. En daar steen ik achter, want het draaibuis, we gaan een hele sociale agenda en het dat hebben we al wel, Ja. maar de taal, dat is de basis van ons bestaan. En Maar dat is mijn persoonlijke mening. Maar hij hem dan daarnet maar goed profileert. Hier je bijvoorbeeld zo'n spotje en het provinciaal, waar met Johannes Riep maar een partijvoorzitter, maar gewoon lokaal. Ik zeg ze van, we pakken dus lokale thema's. Ja, alle afdelingen hadden lokale thema's oppakt. Dus wie had ik in de folder precies wat we met het water wonen en alles. Dat is al je wel dien. Alleen het is gewoon net slagen. Als je dan zorgt naar de gemeenten die het keersen, 14 gemeenten, als je dat optellen, hebben 22 zitten als FNP. Waarvan 16 van die zitten, die worden bemand door mensen van 50 plus. Nou is dat meer in de politiek zo, maar je verlies ik wel in een heeg tempo. Ja, Je bent een uitzondering als 29-jarige. Ja, en dan ben ik nog een van de langzittende Rieselin. Tolwier, hè? Ja, Tolwier, Kasper. Dus nee, daar ga je ook gelijk in. Ik werk hier zelf in de week bij de FNP. Ik zit leden bestaan ook. En we zijn ooit als een frisse actiepartij begonnen en alles. Maar dat wie ik meer dan 50 jaar in. Ja, Dus 60 jaar in, hè? Precies, dus dat zie we ook wel. We hebben leden van 1974, dat is van elk, maar dat is zeker ook voor u een probleem. Maar is het dan zo, want we proberen er nog achter te komen, hè, waarom het maar de FNP maar net echt slaag je wel, als je dat analyseren. Is het dan tijd voor een wisseling van de wacht eigenlijk? Als je zorgt naar de mensen die de FNP dragen, naar Boetenta, meer jongere mensen, zoals jezelf? Ja, nou, bedoel je bestuurlijk of bedoel je in de fracties? Beide. Ik denk beide, ja. Nou, op zich komen er nou 9 kandidaten. Komen er in de fracties in de andere komt een jonge kandidaat. In de Friske Marden hebben we jonge kandidaten. Dat bad op zich wel. En dit bestuur, dat zit er, het haardbestuur van de FNP, waar ik heel wiers mee ben, die zit het nou maar correct. En ik zou net graag als voorzitter en ponghouder en oren zo graag kwijt willen op dit stuit, want dat ben we tof te meesten. Maar dat wil je ook bij. Als je naar provinciaal zorgt, FNP is in het college kwam, Johannes Kramer is deputaire. Nou, hij is geen skim wat hij als oppositieleider wie. En FNP wie toen volle zichtbaarder. Is het wel een goede zaak dat FNP een bestuurderspartij wordt provinciaal? Want wat hel je hem uiteindelijk binnen? Nou, Ik ben ze volle. Nee, dat is het besturen en de actiepartij. In wezen leidt de actiepartij leidt ons volle beter. Dat wie eigenlijk waar we oprichten binnen en op een gegeven moment dan kom je in het segment van het besturen. En ja, die rol, dat is dus nog net altijd lekker goed aangang. Maar dat Carolinke de Jong nou zie hoe fris en goed dat dit in de steden. Nee, Nou, dat ja. vind ik geweldig. En dan zeg ik van die jou toch een heel Nederland aan die stedenfractie. Maar dat het lange wij nog te gaan is voor u, ben ik van het zuur. Ja, maar dat had je. Maar zo lang is hij waar ik dan ben, want we hebben natuurlijk in 3 gemeenten, maar eerst Friesland hebben we in novemberverkiezingen, Ja. Takemeer binnen provinciale verkiezingen. Wat maakt er nou eerst en vooral voor bij de FNP, dat besluit? Dat we de rust houden. Dat we net in paniek rijden. Dat we in één keer alles verkeerd die hebben. Want we hadden, zoals je zei, zo meer dan 60 jaar. 60 jaar hebben we een bepaald principe aanhouden. En waarom, dan kan je zeggen, ja, we moeten alles maar veroordelen om jezelf niet meer te wijzen. We moeten jezelf blijven, je geduld bewaren en het komt vanzelf weg. Jo had er vertrouwen in elk geval. Ja, mooi. altijd. Ja. Ja. Liever eens even zien, als is cartoonist Gerk van Beek dat ik het. Hoe hij naar Tjibbe brengt maar shirt en naar de FNP. Ja, Waar de feestartikel zitten. ja. Want dan was het lokaal wat dan hebben. Dan mag je lokaal wat hebben. Ian, wat vraag je nog van dat Vrouwski nemen? Ja. Ben je wethouderskandidaat? Nee. Dat net. Wie is het wel?
Nee, Of zie je zes net? nee, nou, wie wat Joet voor het eerst nog bij Bielko zitten. Oké, nee, maar ik denk Maar deze man moet echt heid en ergenoord wijzen en daar werd het echt gearresteerd voor. Er zijn belangrijke dingen als politiek echt nog in mijn gewone leven. Saai is het. Bedankt voor je komst naar het politiebureau. En voor u willen we wel graag dat je beschikbaar blijft. Ik ga nooit uit Friesland wij. Kijk dat. En dat is hier deze aflevering van het Politbureau. We hebben een nieuwe man die vanzelfs weer hetzelfde stuurt. Bedankt voor het zien. Nog een hele noffe kiel.